Het is woensdag 6 november, de dag dat. Premier Rutte nog eens op zijn gemak terug Ljouwert kuiert. Dat de concentratie broeikasgas in de atmosfeer alle records breekt. En dat deze tweet net verstuurd is. Goeiejoen en welkom bij Bient, waarin we praten over een bijzonder opleidingstraject in de zorg. Het is voor eltsen niet toegankelijk, door het 2 jaar en vandaag 1 jaar krijgen betellen. En 3 gemeenten in Friesland die houden tak een week verkiezings. Bient lid deze week een paar Lietse partijen sjen. Je hoort lokaal zien van het Jereveen. We geven voor menselijkheid in deze goede gemeente. Ik denk dat iedereen dit wel wil, zou het niet? Actrice Hilly Harms wordt nu sneun 75 jaar. Ze had al een prachtige carrière achter de rug. Maar om stoppen denkt ze nog net. En omdat ze 75 wordt, had schreeuwer Bouke Oldenhof speciaal voor haar een toneelstuk maken. Maar de titel Juster is voort. Takemier Maat is dat is in Theater Meerzicht in Jestemar. Hilly Harms, welkom. En Bouke Oldenhof, Joik, welkom. Mooi dat je hier beide binnen. Ja, hoe is dat, Hilly? Dat is speciaal voor jou een stikskreun wordt. Dat is geweldig verzeld. Ja, daar viel ik me ook griezelig vergulden mij dat Bouke dat van mij skreun had. Want hoe komt dat nog? Ja, want waarom heet die? Nou, het weer wel heel apart, want ik heb vorig jaar een stikskreun van Joop Wittemans, die werd 65 en die wil absoluut net 65 wezen en zei, ik wil een stik, want ik wil aan het werk. En daar kwam ik Hilly bij een van die voorstellingen en Hilly die zei van ja, dit wil ik wel eens wel. En dan wist ook nog een stik. En toen dacht ik, nou, ik zeg even niks, maar ik zeg even wat er wat in de kop op kwam. En toen kwam er wel wat in de kop op. En ik voor Hilly wil ik wel graag een stik skrouwen. Dus, ja. Ja, zij is het begon. Ja. Ja, toen zei ik tegen van, ja, ik ben 74, hoe liep het dat? Ja. Oh, dat weet ik niet meer. Ja. Je moet nog wel even terug. Hier is iets van ik wil wel 74, maar dat is voor mij net een leeftijd om te stoppen. Nee, maar ik hield al net terug dat het wat worden zo, hè. Ja. Ik wou dat wel graag, maar ik denk, nou, dat mag nog maar helemaal afwachten. Ja, en dan komt hij op een gegeven moment en dan zei hij van, ja, dan, dit is het. We mag maar eens praten, weet je wel. Nou, op een gegeven moment Ik wil wel voor Hilly wel een stikmaatje, omdat ik Hilly een hele mooie en collegiale actrice vind. Maar het is ook een actrice die mij wel wat prikkelen om mijn stik te komen. Dus, en op een gegeven moment kreeg ik een idee en toen weet ik nog dat ik op een gegeven moment in Hilly zei van nou, volgens mij moeten we eens praten. En nou, Popke van der Zee is Tjenspeler erbij en Wissie Jansma is de regisseur erbij. En ik zie nog zitten daar in Jestrum. En we zijn, dat maar. Ja. Dan maak je een stik. Het gaat door een vrouw die troffen we toch een beroerte. Ze rekt haar geheugen kwijt. Kind net in je meer en had daar toch alleen nog maar een takkomst om het even kwart te sissen. Waarom nou dit stik? Past dit zo goed bij Hilly? Nou, toch wist ik dat eigenlijk net zo goed. En dacht ik meer dat het te maken hier, maar dat ik in mijn omjouwing en ik in Hilly haar omjouwing bij mensen mijn CVA wel kennen. Maar op een gegeven moment, als ik aan Hilly denk, Hilly is een actrice maar een hele sterke binnenvrouw. Wat zou dat? Nou, Hilly is net iemand die het heel goed reun acteert, maar Hilly die acteert en dan heeft het gevoel van dat er van alles en nog wat in die holle trok zit. En ik denk dat dat de reden is dat ik dacht van nou, dat vind ik een mooie insteek voor een rol voor Hilly, waarin een vrouw die weet van binnen van alles aan de gang is. Nou, en mijn CVA is dat wel een hand om zo'n rol te En de beet me hier, dat is echt inderdaad, dit past bij jou, dit is jouw kracht? Ja, nou, dat weet ik niet dat het nou echt mijn kracht is, maar het is wel zo dat ik graag een stik in handen heb ik hard aan heb. En wat mij vertellen kan, wat vaststelt. Dat vind ik mooi. En dat is mij dit stuk zo. Ja. En staat Bouke zei, we hadden beide mij maken. Ik had mij maken met mijn mem. En, dus dat zit ik heel dichtbij. Ja. Je had al hier net echt toneeldien, of tenminste net een toneelstuk. Je hebt wel een heel soort oren dingen dien. Ja. En dan zullen we even een sjen. Ja, ik heb de hele tijd in de hal gestaan om de mensen te ontvangen, maar er is niemand komen opdagen. Is het werkelijk zo? Is het echt net hier? De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. De kop kun je er wel aflenen. Nou, zo is het net nog niet van oude mannetjes. Precies. Oude mannetjes moeten zich met andere zaken bezighouden.
familiedrama's. Met mijn lieve pop. Er is wat slims aan de hand. Dus Liesje is deer. Ik denk dat ik het net langer rondzien kon. Mevrouw Takema, u hebt bekend. Dat is aan de ene kant makkelijker, maar het maakt het voor u wat dreger. Klip, ik ken die net meer. Ja, een heel soort verskate dingen. Nou, dus weer het toneel op. Ik wil weer bijzonder. Ja, zeker. Ja. Het mooie is, want ik ga een protodien verhalen vertellen. Maar dan ben je altijd alleen. En ik had er nou nog dan om bij mijn regisseur te werken, mijn schreeuwer te werken, mijn collega te werken. Ja, ik had een heel soort zin hoor. Ja. Werk je met jonge acteurs, dat doe je graag. Ted Roosendaal, wat zich al even voorbij komt, die heb ik begeleid bij Mata Hari onder andere. Nee, net bij Mata Hari. Net bij Mata Hari, maar wel bij het Wonder de Woorden en Marlene en die dingen, ja. Ik vind het prachtig om jonge mensen om te zien hoe die... En die willen dan ook aannemen, hè? Dat ze dan dat wat je dus leert, wat je zelfs weet, dat je er wat van Troje aan kent. Wat is nog mooier. Maar dat is mooi om het oren te leren, maar je wil het zelf ook nog zo graag. Ja. Zit dat elkaar in het paad? Nee. Nee? Nee, dat vind ik net. En binnen genoeg rollen ik van jou begeleid om nog te spelen, no? Nou, die zullen er misschien wel wezen, maar ik wil er net van vragen. Nee, hoe kan dat? Dat weet ik net. Ik ken het al vaker van oudere acteurs. Ik weet niet wat ze benauwd van binnen. Maar aan de andere kant is het zelfs, ik zei, er komt van de toneelschool zoveel jong spul aan. Ja, die mag ik alweer een plak hebben. Die willen ik graag vooruit. Maar je zult wel graag willen? Jawel. Ja. Mis je toneel? Nou, ze staan gewoon... Misschien als dit al je wist had, dat ik het dan wel weer mis, daarna. Ja. En dan mag ze wel komen. Ja. Die nieuwe regisseurs, die nieuwe rol. Ik vond het wel heel opvallend, Hilly, dat op een gegeven moment... Maar ja, nou sneu en dan zien we Disney Jedi en dan zien we het begin van het stuk lezen. Ja. En dan, ja, dus ik weet van, nou, zuster, ik wat zin om, is er ik wat zenuwachtig voor? En dan zei ze, nee, ik heb er verschrikkelijk wat zin aan. Ja, ja. Dus dat vond ik wel, ik vond dat wel heel verrassend. Ja, hoe groot is die passie van Hilly, om het even te zeggen, van hoe ze haar tarrie het op zo'n stuk? Nou, dat is een combinatie van gedreven niet, van wollen. En het is een hele professionele instelling. Want... de manier waarop het Hilly nou al zei van ja, maar dat stik van die, dat wordt nou aan, dat moet goed spelen. En ja, ik viel me daar dan weer helemaal terug trakteerd dat hij hem daarin ja wel. Maar daar zit een soort van gedrevenheid in die verder gaat, dat is alleen maar een heel graag wollen. Maar dat is ik mijn soort van professionaliteit van het is heel goed, het moet goed. Er komen mensen te zien, we willen die mensen wat raadje. Daar moet we verwerken. Ja, maar de haast ik ergens hoor. Wat ik eigenlijk verschrikkelijk graag wil, maar dit stuk, dat is een soort eerbetoon aan mensen die dit hebben en dan in revalidatie. Zo verschrikkelijke het verrotten matten en vjochtje matten om er wat van haar zelfstandigers waarom te krijgen. En vooral de mantelzwaardig die eromheen zit. Want het is een heel actueel probleem. Ja. Je het zelfs mooi maken. Ja. Ja. Maakt het dat ik dreig om te spelen? Of keer het dan nog intenser? Dat weet ik eigenlijk nog net. Vreeg je me dat maar dat het alle jaar aan de gang is. Dat weet ik nog net. Ja. Maar want ik wil natuurlijk net dus mem spelen. Dat ken helemaal net. Want elke beroerte is weer oors. Ja, had ik oren problemen als de oren. Maar ik had zo'n verschrikkelijke bewondering van mantelzwaardigers die eromheen zitten. Want wat Bouk in het begin, ik zei, zo'n mist zijn mem gewoon. Want die mem... En dat weet ik van mezelf, mijn eigen mem. Die had geen tijd en geen energie meer om mem te wezen. Sneun, dan ben je hier. Dan zie je voor het eerst het stuk lezen. Ja. Een bijzonder moment? Ja. En ik een feestelijk moment, hè. Het is een gloednagel naar een stuk. Geweldig. En er is elke keer bij mijn familie er al jaren bij. En ik vind dat de eerste lezing van een stuk, dat is ik altijd wat feestelijk. Dus daar maak je een feestje van. Ja. Is het al helemaal af? Het is nog net helemaal hoor, het is nog te lang. Maar we willen een stuk wat nou, goed hoe het wordt is maar. En ik ben nou een beetje te vol op stoom. Maar het wordt, we lezen het begin sneun. En ik vind het, ja, het is echt heel feestelijk dat stuk dan zou lezen wordt. Maar het is ook heel feestelijk dat de acteurs het zo feestelijk vinden om het te lezen. Ja. En dat je op je 24ste maar zo'n energie daarin gaan. En Popke, dat is een woord, hè? En Popke van de serie speelt het zelfs de zoon.
december dan begin je maar repeteren. Ja. En in maart dan is de première. Ja, 1 februari is begin maart. We houden het in de gaten. Ja. Dank voor je komst. Graag. Dadelijks inbient omtinken van een speciaal opleidingstraject in de Zwarg. Maar eerst politiek, lokaal zien. Deze lokale partij beziekt bij de gemeenterierverkiezing Stakkenwieke stem te krijgen in de gemeente Jereveen. Maar waar binnen de droomde krachten achter de partij en wat motiveert haar? In ons riegen oer Lietse politieke partijen joert de partij die op ziek is naar meer menselijkheid. Merhaba, buurvrouw. Graag voor de Turkse gemeenschap. Ik ben verkiesbaar voor de gemeentelijke verkiezingen. En ik ga voor menselijkheid. Dat lijkt mij een heel strak plan. Dat is goed. Dus alsjeblieft, zeg het voort. Ja. Kom ook nog wel even bij de moskee langs. Ja, maar is goed. Nou, is goed. Nou, welkom. Oké. Ja, zei je het, hè? De eerste mensen in hun eigen taal te begroeten. Dat lijkt het mij wel zo menselijk, of net? Dus... Ik sta ook op een lijst. Oké. De boel een beetje simpeler maken. Oké. Die stel je direct bij, of net? Nee, ik ga je niet weg. Oh, dat zijn ze. Nee. Die direct bij, hoor. Ik ben nu wel zo verknacht aan die buurt. Oké. Wacht even, hoor, staat. Eddie en ik kennen elkaar al ontzettend lang. En we zijn beide recalcitrant en de kontje in de krip gooiende. En we hebben beide een leven gehad wat wij voor geen goud zouden willen missen. Maar wat je wel in de problemen bracht hebt. Nee, het heeft dus net in de problemen gebracht. Dat willen ze misschien graag jaren, maar dat is net zo. Ja, is op de tweede plaats, heb je gezien. Ja, klopt. De lijsten die zijn vandaag net binnengekomen. En Rut die staat derde. Klopt. En de lijsttrekker die had aan het werk vandaag. Ik ben net gescheiden. Dan kom je dus bij gemeentelijke instanties ook. En dan zie je dat een soort arrogantie bij ambtenaren die werkelijk onvoorstelbaar is. Als ik bij elkaar optel waar je als mens mee te maken kunt krijgen en dat je dan een houding krijgt van ambtenaren zo van, ja meneer, dat is niet onze afdeling, daar gaan wij niet over. Dan denk ik van, hé, wees nou menselijk. Zeg dan gewoon waar je wel moet zijn. Want mensen zitten in de knup, die komen in het gemeentehuis, die zitten met problemen. En nu ben ik maar een klein voorbeeldje. Ik regel mijn eigen zaken wel. Maar er zijn gewoon heel veel mensen die kunnen dat niet. Ze hebben überhaupt helemaal geen contact en ze willen ik geen contact. En dan worden mensen boos. En ja, en als ze weer wat te boos worden, dan worden ze het gemeentehuis uitgemikt. Want dat mag weer niet. Je mag geen stemverheffing laten zien. Ja, een beetje, maar niet te veel. Dan denk ik van, ja, maar je lokt het zelf uit. Het lokt het zelf uit. We gaan voor menselijkheid. Oké, nou is een goede zaak. Dus ik zou zeggen, verdiepen u er even in. Dat zal ik doen. Een kortere lijn en de regels allemaal. Ja. Dat is veel te complex allemaal. Ja, ik ben het je eens. Ik ben junkie West, ik ben hippie West, ik ben punker West, ik ben memwurden, ik ben bakkersvrouw West, ik ben kroegbaas West, ik ben ik weer huisvrouw. En dat maakt het mij alleen nog maar menselijker. En als jou inderdaad in jouw ivoren toren zitten en jou denken dat jou geen mens bent, maar dat jou voor God kunnen spelen. Klasgenoten die wethouders zijn waar je bij in de klas zat, die lopen je met de neus in de wind voorbij. Die kennen je niet meer. Helemaal bovenin dat gebouw waar eigenlijk verder nooit iemand komt, daar zitten echt mensen elkaar te kietelen en gewoon een beetje naar de mond te praten. En volgens mij moet daar maar eens even net als Jezus deed flink de zweep doorheen. Absoluut, ja. En dat zouden Eddie en Rut heel goed. En we gaan voor menselijkheid in deze goede gemeente. Ik denk dat iedereen dit wel wil, zou het niet? Nou, dat dacht ik. Ja. Wat er veranderen moet, denk ik dat de instanties een beetje toegankelijker zouden moeten zijn. En dat mensen, terwijl ze al allerhande gegevens al hebben van mensen, niet ontmoedigd worden door weer een hele stapel papieren in te moeten vullen. Want op een gegeven moment zitten mensen die krap zitten met zo'n lading papieren, die vullen ze niet meer in. Als er een stapel papieren zijn, dan word ik knettergek van. Je wilt gewoon de dingen terugbrengen naar de mensen zelf.
Breng dingen terug naar de buurthuizen. Breng dingen terug bij de mensen zelf. En probeer niet alles in dat gemeentehuis te proppen. Dat is eigenlijk een simpele boodschap. Ja, je zou kunnen zeggen klokkenluiders. Maar natuurlijk landelijk gezien hebben wij denk ik wel allemaal de meeste sympathie voor de SP. Handeltoerist, zie je mag zelf ook een paar in de hand houden, anders lijkt het zo frekkerig. Steeg. Morgen de klokkenluiderspartij. Waar best? Oh, hier. Wat? Komt er dan? Goed, enthousiast en motiveerd personeel vinden van je bedrijf. In deze crisis die het zo niet denken dat het personeel letterlijk op stritten leidt. Maar dat valt in de zwaar bijgelijks. Daar is het dreig om geschikt personeel te vinden. Evert Fokkema, welkom. U is verste gast op het met van de Soens, directeur van Leppenhiem in Akrum. Is dit een herkenbaar probleem? Nou, ik denk niet dat het zo dreig is, maar dan moet wel de juiste waai vinden. Ik denk dat dat belangrijk is, want zoals er zei, er ben je nog mensen die werk zit je, maar verzwargende is wel een vak. Ja. Dat moet je wel leren en daar is niet iedereen geschikt voor. Nee. En daar heb je hem wat op voelen? Ja, maar nog 3 organisaties, Hoffenhiem, Marienbos en het Beeld in Sint-Anne. En wij leiden we elke keer zo'n zondje mensen op voor het diploma maatschappelijk verzorgende IG. En dat had hij? Dat is gewoon een reguliere opleiding. De maatschappelijke, dat is een nice stikje erbij. Wat mensen helpt om te zorgen dat mensen net alleen nog verzorgen worden, net alleen nog technisch, maar dat ze dat proberen in een maatschappelijk kader te plaatsen. Hè? Maar dat zorgen. Wat gebeurt er dan? Zorg is wel mooi, maar uiteindelijk gaat het erom van hoe mensen hun dij terugkomen, hoe ze hun dij besteden kennen, dat ze een beetje een leuk leven hebben. Hè? Dat de zorg kleren is, wat dan? Nou, Ja. Dat aspect, zeg maar, wolwezen, dat zit bij deze opleiding ik in. En ik vind dat eigenlijk een van de projecten die uw werk gewoon een stuk leuker maakt. Ja, wat van mensen doen daarom mooi in zo'n opleiding? Ja, het is een verskaat om mensen maar te solliciteren, maar ze krijgen voor een baan. Dus er zit gewoon een normale sollicitatieronde, zit er ongeveer, dus wat er wel wat voor doen. En als wij denken, of de mensen die bij die selectie zitten, denken dat mensen er geschikt voor binnen, dan krijgen ze die baan en dan willen ze direct vertellen. 24 uur met zijn werkje en 8 uur een squal, dus in totaal 22 uur. En daarna was eigenlijk nog heel keihard werkje, want eigenlijk is het een opleiding van 3 hier die ze in 2 jaar doen. En dat was echt onder bak als dit de waan is. Het is een verskaat om mensen die ik in Leppenhiem onder het werk is. We hebben 2 mensen hebben volgen. Ja, en daar geven we nou even een show. Ik ben Bert Woudstra, 22 jaar. Heb eerst voor de handel gekozen, maar ik wil graag in de zwaar gaan. En vandaar dat ik voor dit gekozen heb. Nou, het eigenlijk zou mijn zus hier een personeelslid van Leppenhiem op een kappenstoel zetten. En daarbij kwam eigenlijk te sprake dat ik eigenlijk voor de zwaar ging worden. En toen zei ze van, nou, dat is heel toevallig, want er is niet een vacature vrij. Maar ik heb me vol volgen en achteraf heb ik er nooit spijt van gehad. Ik ben Adele Belksma, ik ben 50 jaar en ik ga eerst 24 jaar bij de postbank werken. Daarna heb ik zo'n jaar bij de kinderopvang werken en nu werk ik bij Leppenhiem. Ik werk eerst bij een kinderopvang en daar heb ik helaas ontslag gekregen, terug reorganisatie. En toen weer er een mem, Deborah Boomsma, die werkt hier in Leppenhiem. En die zei tegen mij van, ik vind die echt een persoon voor in de zorg. Likt hij dat net wat? En toen dacht ik van, ik kan het al proberen, dus ik heb gesolliciteerd. En ik heb het gekregen. Die zijn we wel wat angstig, hè, wat mijn vrienden zo'n zeggen. Want zij ben dat net van me gewend. Je net ik nooit achter me zag, denk ik. Dus die schrok me er eerst al een beetje van. Maar ik zei, sorry hoor, dat is de keuze die ik graag maak wil. En ik denk dat het goed is. Nou, het werk op zich vind ik net zwier. Alleen nog het leren erbij. Hè. Ik bedoel, eerst weet ik dat ik 18 uren werk en nu werk ik 24 uren. En een dag in de week naar squallen. Nou, en dan nog mijn huishouding en het leren steeds maar erbij. Dus het is meer dan een 40-urige werkweek wat ik ga. Volk, heb je goed slaapt? Ja. Je wil graag wat voor mensen betekenen. Nou, en ik vind het vaak ook wel fijn dat mensen hun ei bij mij kwijt kennen. Hè? En
ja, gewoon een luisterend oor bieden, dat doe ik wel graag. Het is natuurlijk begeleid wonen, dus dan moet je uiteindelijk voor 8 mensen, moet je koken, wasje en de mensen wasje en aanklaaien en van alles en nog wat doen. Het is echt heel dankbaar werk. Als je dit nou zo zeggen, ben je dan niet grutsk op die mensen? Ja, absoluut. Ja, ik vind het echt heel erg bijzonder. Dan zei ik, het maakt het natuurlijk echt leuker. Hè. Dit is nou de tweede groep. In totaal worden 8 mensen opgeleid. Wij hebben de vorige 4 de size, en ook nog 5. En dat ben gewoon al die zulke leuke mensen. En ze zijn ontzettend enthousiast en ze hebben bevlogen. En ben ik echt mensen die uit een heel oor werkveld komen. Ja, en dat is, zoals Bernd zit hierin, die is begonnen met de HBO-opleiding, de MER-opleiding. Dat is echt totaal management, iets economie en recht. Ja, dat is net vergelijken met de zwaar. Nee, maar dat blijkt dus dat een heel soort mensen die uiteindelijk dit werk heel erg mooi vinden en heel mooi vinden om te doen. En dat is net, ik zei al, het is net makkelijk. Was er een soort verdwaan. En het hing natuurlijk heel erg af van de begeleiding, die is in de organisatie, want deze mensen juist. Hè. Maar pik je die mensen er ik bewust uit, die het echt uit een heel oor veld komen? Hoe selecteer je dat? Dat Het moet gewoon mensen wezen die een beetje verstand hebben van het leven. Dat vinden we toch altijd wel heel erg belangrijk. Het moet er in potentie wat in zitten. Ze moeten een beetje snappen wat onze filosofie is. Dat speel ik mij. En dan hoeft het net per se dat ze ergens oorzwaai komen. Maar als je mensen die zien je net in de zwart werken, die mij ook bij solliciteren. En die komen ze op een baan. Dus, maar dat zijn vaak wel mensen die een hele verrassende keuze maken. Zoals Bernd, die zei op zijn viertje net toch, die van, ik wil wel in de zwart werken. Maar dan troost dat een beetje fut, want het is net stoer en dat doet het uiteindelijk net. En voor die mensen is het juist leuk, dus dan letter alsnog een kans krijgt het op deze manier te doen. Maar die mensen die dan wel heel bewust een keuze maken en naar een squallen gaan van verzwargenden, is dat net voldoende? Ben die net goed genoeg? Ja, natuurlijk ben je goed genoeg, maar ik ben er steeds minder van. Hè. Er ben een protobaan in de zorg, maar de heel soort mensen van de reguliere opleiding komen sowieso bij u te lonen. En dat wil net zeggen, dit is voor u extra. Hè. Daarna voor alle vacatures die er binnenkomen. Dus het is net zo dat die opleiding zo stallig binnen, dat je hem er geen gebruik van maakt. Want dan nemen we straks vissen te weinig mensen. Dus in die zin, dat je dit gewoon terug, maar dat is gewoon extra erbij. En dat maakt het gewoon leuk. En ik vind dat ik dan, dat is ook een stukje van maatschappelijk ondernemen. Dat zei van, hoe zwaar is het als mensen die in het onderwijs of wat oors die hebben of net meer aan de bak komen of eigenlijk dit wel heel erg graag willen. Dat is er toch een manier van vindt dat die toch weer in de zwart te lonen komen. Ja, en dat extra, geldt dat dan ik voor de bewenners? Dan krijg je die toch deze mensen die tussen opleiding bij hem volgen, krijg dat extra stukje begeleiding, dat extra stukje, dat het leuker wordt? Dat vind ik een hele lastige. Ben niet in de wol bij de oren net. Ik bedoel, dat must ik niet. Omdat echt dat maatschappelijke erin zit. Ja, vanwege van dat aspect van die opleiding, ja, absoluut. Dus, een heel soort mensen die bij ze werken, die moeten altijd wel wennen aan deze organisatie. En dat we er een paar die langer roeren. Maar dan uiteindelijk kennen die dat ik wil en doen die dat ik wil. Maar het is mooi dat je direct bij de opleiding in zit, ja. Is de motivatie ik oors van deze mensen? Als de mensen die rechtstreeks van squallen komen en in de zware werking in? Nee, want dus ook al die leuke, aardige mensen die uit de zwart wij komen bij u zoek te kwart aan. Maar dit is maar te woord van werken, hè, omdat het in kwartiertijd is. Sommigen hebben huishouden erbij, werk je dus 22 uur aan die opleiding, wat dan jongens vaak naar boven zitten, hè, want dat werkt het vaak samen. Pittig. Wat te studeren, sommige mensen gaan het heel lang nadien, dus dat maakt het wel extra dreig. Ja. Maar en daarom had ze het ik wel heel erg graag willen. Maar wat heel bijzonder is, we doen het nu van het tweede jaar en we willen eigenlijk hier nog wel een jaar maar teruggaan, is dat die mensen die continu komen, maar dat is nog net in afvallen. En dat is vaak wel heel erg uniek. Ja, er is geen uitstream. Iedereen die aan die opleiding begint, die rond de haal en die bloot ik werk in? Ik van de organisaties. Ja, als je dan zoekt het witte matten van hoe de zwaargeroet waar je zit, en dat weet ik niet. Nee, precies. Maar dat is zwaar. Maar in eerste instantie kunnen ze wel blauwen. Als het werker is, dan mag ze blauwen. Ja. Je wil een vervolg. Je hebt nog het nou maar die 3 oren instellingen. Is het nog breder in Zetburg, in de provincie breed worden? Ja, nou, dat ben er ambities voor? Ja, maar die ik net oer. Nee, wij vinden het gewoon belangrijk. En dit zijn organisaties die goed bij ons passen. En we doen het tieren. Maar ergens zoals dat gebeurt, is, zou het mooi wezen. Ja. Maar daar bemoei ik me net mee. Daar bemoei je net mee. Je mag het bij deze verjouwer. Ja. Nou, een soort succes dan verder met dit project. Dankjewel. Tegen dank voor je komst. En dit wie bient. Volg je ook op Facebook en ik op Twitter. En morgen weer we er zelfs weer. Ik wens je nog een hele mooie jong verder.
Oké.